heet Jonathan Smit van Leefbaar Capelle. En ik ben genomineerd voor beste webpoliticus van Nederland. Omdat ik, in de categorie beste tweet. En ik denk dat je met Twitter veel kan bereiken, omdat door middel van Twitter kun je mensen laten weten wat je aan het doen bent, waar je mee bezig bent, wat er in je omgaat. En ik denk dat dat voor veel mensen, die vragen zich toch wel af, iemand die 18 is, die nog op school zit en zo bezig is met politiek, hoe gaat dat nou in zijn werk? Heeft hij dan nog wel tijd voor school? Kan die nog wel uitgaan? Nou gelukkig, dat kan allemaal, daar heb ik nog wel tijd voor. Maar op Twitter, Twitter is de manier om dat kenbaar te maken voor de mensen die daarin geïnteresseerd zijn bijvoorbeeld. Sowieso erg voor jongeren. De jeugdraad wordt breed gesteund door Leefbaar Capelle. Het jongerencentrum is, kan ook op de steun rekenen van Leefbaar Capelle. Onze wethouder Adjo Moerkijkers daar heeft zich er ontzettend hard voor gemaakt. En voor de rest willen wij gewoon zijn voor jongeren. Wij begrijpen dat niet elke jongere die op straat hangt, dat die meteen helemaal fout is. Dat zijn toch aannames die sommige partijen, dat is soms wel gedaan wordt. Dat elke jongere, dat is meteen iets slechts schijnt bij sommige mensen. Wij zeggen dat is niet zo, maar wij zeggen wel, jongeren die wel fout zijn, die moeten hard worden aangepakt. Met de jeugdraad heb ik afgelopen 3 edities samen met een aantal mensen een free parties georganiseerd hier achter op het Stadsplein. En daar zijn we nu weer mee bezig om een vervolg te maken. We moeten nu nog even kijken hoe dat loopt en wanneer dat plaats zal vinden, maar er wordt aan gewerkt.